ziekte teist het Ares. En daarom maait deze Peterson voor het eerst met Ares in je maai. Valentijn Liedmeijer is net fit en zit dus op de bank. En Grego is zo ziek dat hij thuis zit. Een diepe zucht en nagelbieten dus voor coach Erik Braal. De beginfase is van Zwolle. Ares begint slap. Boven dat smiet Zwolle de treien punten zien. Hoe vrede is dan ik Grut bij coach Erik Braal in de beginfase. De vastsprong wordt zelfs 8 punten van Zwolle. Maar Ares knokt hem aardig weer waarom. Onderdoor via Sjors Poels zit naar het eerste kwart 21-18. De coach Braal mag iets meer tevreden wezen. Het tweede kwart begint Ares weer net goed. Zwolle krijgt te volle romte, vooral van de treienpunters. En Daryl Webb is een plaaggeest voor Ares en scoort hier 24-18. Het wordt zelfs 26-20. En dan is coach Braal het zet. Holkomp scoort in net, de counter van Zwolle en de scheidsrechter fluit het voor een fout. En dan treedt Braal op. Hij is het duidelijk net niet eens maar de scheidsrechter. Het spul gaat dan Wolf Jidder. Maar dan krijgt Braal een technische foutje in. Zwolle scoort zien 12 vrije worpen. Maar er komt wel wat meer gif in het spul van Ares. Hier nog de score van Zondervan. Maar het begint wel wat beter te rennen bij de Ljouwters. Tjeu de Paula, Holkomp en dan de bal bij Tjeu de Paula. Spelen sowieso een goede wedstrijd en scoort hier de treipunter. De rest dan is dan 46-39, nog wel van Zwolle. Maar na de rest komt Ares furieus uit de kleikamer. Onder leiding van een sterke Tjeu de Paula knokt Ares hem in de tweede kwart starig onwerom. Hier de score in de buzzer. Extra lekker dus. En sterker nog, Ares komt zelfs weer op Liekese Hichte. Hier wordt het namelijk 50-50 terug Sjors Poels. En Zwolle begint te missen. De fastbreak van de Paula. En de score. En het rint dus in prima bij Ares. Hier de enige Fries op het veld. Onderkant van Zwolle, Arno Bunnig. Scoort de treipunter. Nog wel een dompelke. Ze krijgt van het begin van het vierde kwart. 60-60 dan de stand. Dit is het begin van dat vierde kwart. Het laatste kwart. En de man in Giel beginnen voor goed. Tanner Smit hier. Ja, dan zit je zelfs vod lekker in dat vierde kwart. In de flow. De treipunter van Tanner Smit. En attentie dan voor de man van de wedstrijd, Daryl Webb. Krijgt hier de bal. Boom. Vrije dunk van Webb. En het got is groot. 8 punten. 69 van Zwolle. Maar Ares bloot er niet leeuwen. En via de vrije worpen komen ze weer een beetje weer om. Hier 4 punten het got. 74. Nog 1 minuut te gaan. Het got wordt terug Holkomp. Hier dan weer 4 punten. En dan onoplettend verdedigen hier aan de kant van Zwolle. Balverlies. Allereerst, ja, Tjeu de Paula komt erbij. En dan is dit dus eigenlijk het moment, maar nog een lietse minuut te gaan. Kerazi met de treipunter. Oh, die keert er dan krekt uit. Via de basket rolt hij eruit. En dan in de break de fout ik nog eens een keer. En ja, dan weten ze het eigenlijk wel aan de kant van Ares. Het zit er net meer in. Dat got is te groot. Boven dat rint Zwolle dan ik nog eens een keer uit via de vrijworpen. En wordt de eindstand uiteindelijk 87-70 in het voordeel van Landstede Zwolle. Nou, ik denk dat wij vooral een aanvallend team zijn. Ik bedoel, dat is wel duidelijk. Hè. We scoren vrij makkelijk over het algemeen. Dat betekent dat als het aanvallend niet zo lekker loopt, dat je vooral bezig bent met daarmee. En dat er wat minder geconcentreerdheid is om goed te verdedigen. Dat is gewoon de makker van een jong team, onervaren team. En dat is iets wat we beter moeten doen.